De werkloosheidscijfers in de stad blijven maar stijgen. Ruim 8600 Groningers zitten momenteel zonder werk. Dat zijn er minder dan verwacht, maar deze opwaartse trend is al in september ingezet. Vorige maand is de gemeente al begonnen met het uitgeven van 18 miljoen bijeengesprokkelde euro's. Maar het voor de arbeidsmarkt gereserveerde geld kan de pijn slechts verzachten. De cijfers zullen door blijven stijgen. Wat wij kunnen doen, we kunnen niet de recessie buiten de deur houden. We kunnen een beetje afvlakken, we kunnen zorgen dat het een beetje minder erg wordt. Maar ja, wij kunnen hier niet de economie besturen. En als er echt een enorme golf aan bijvoorbeeld bouwvakkers werkloos wordt, ja, dat kunnen wij niet voorkomen. We kunnen het net iets minder erg maken en dat doen we. De zwaarst getroffen sectoren zijn de industrie, de uitzendbranche en binnenkort ook de bouw. Maar hoewel er steeds werklozen bijkomen, worden er wel meer nieuwe ondernemingen gestart. Ik denk dat veel mensen die ontslagen worden of ontslagen dreigen te worden, denken van ik probeer het voor mezelf. Ik word ZZP'er, heet het dan zelfstandige zonder personeel. Daar zie je inderdaad nog steeds een toename van. Maar we zien ook veel ZZP'ers die nu bij de sociale dienst aankloppen of bij de schuldhulpverlening die het toch ook niet redden. Dus voor een deel is het een beetje een noodsprong van mensen van ik krijg geen baan meer, nou probeer ik het zelf. Een deel redt het en dat is hartstikke goed. Maar ik vrees dat ook een deel misschien nog wel verder in de problemen. Komt daardoor. Om de groeiende werkloosheid in te dammen, wil wethouder Verschuren binnenkort met de werkgevers om de tafel.